Welcome. This is the energy vibration. Lezing for the fish, sun, moon, rising sign. Sorry. Ik moet mezelf zeggen bedankt. Voor de steun niet vergeten om deze video's om te delen. Oké, hier, we gaan het even bekijken. Now, it is a week van deceptie. It's a week van deception, oké? Maar wees eerlijk en oprecht naar jezelf en anderen en deceive jezelf en niemand, oké? Jullie dames, jullie zijn in de omgekeerde positie hier, dus wees voorzichtig. Maandag, de Raad van Fortune. Week is de eerste week van november. Week begint van 29 tot en met de 4e, oké? Dus wees voorzichtig hier. De Raad van Fortune is hier. Dan hebben wij de 4 van staven. De 4 van Pentacles. Dit is goed, omdat sommige van jullie proberen om je geld aan te houden. Dan hebben wij de 8 van staven, 8 van wand. En een nieuwe start komt in voor sommige van jullie mannen. En dit is een lezen, algemeen lezen voor mannen en vrouwen. Jullie mannen, daar komt eindelijk een eind naar karmatische situatie voor jou. En de Raad van Fortune komt om te brengen stability, financial stability, oké? Weekend is geen goede weekend voor de dames. De weekend is een weekend dat je besluit om weg te lopen van een negatieve situatie dat is around jou. Okay? Dus voor de dames, je besluit om weg te lopen van je werk of van je home, van je huis, vanwege een negatieve situatie dat is around you. Jullie op donderdag gaat beginnen met een nieuw werk. Daar is conflict op je werk voor de dames. Daar zijn conflict op je werk voor de mannen. Op donderdag ga je een nieuwe start, een nieuwe werk. Sommige van jullie in de weekend gaat een nieuwe huis vinden. Sommige van jullie was op zoek naar een nieuwe plaats, een nieuwe huis. En je gaat het best wel vinden in de weekend. Donderdag krijg je nieuws hierover. Nou, als we bekijken, sommige van jullie hebben een situatie mee te maken met de vorige leven of iemand dat is dat er is conflict. Voor de mensen die werken, er is huge conflict op de werkvloer. Sommige van jullie hebben conflict met de overheidsinstitutie. Sommige van jullie mannen dat hadden conflict met de overheidsinstitutie. Het nou komt tot een eind. Jullie dames hebben wel een het begint voor jullie dames en het komt tot een eind voor jullie mannen. So jullie mannen die hadden een conflict met een overheidsinstitutie. Het komt tot een eind. Maar voor jullie dames, het gaat best wel beginnen. Maar sommige van jullie echt krijgt nieuws van een overheidsinstitutie. En dit is best wel goed. Het is nieuws over familieleider of iets mee te maken met de familie. Correspondentie voor de familie, correspondentie voor iemand. En dit is best wel goed. Sommige van jullie mannen die hebben een kind, dat is een waterman, weeskal of een tweeling. En je kunt een kind, dat is, de kind is on drugs, oké? De kind is verslaafd. De kind is verslaafd om drugs. Dus wees voorzichtig hier. Nou, heel veel van jullie hebben, want een overheid, instituut, organisatie is hier. Whether it's the kerk, whether het kan de kerk zijn, het kan overheid, instituut, de gemeente. Iets mee te maken met overheid. Sommige van jullie hebben een situatie hier en je gaat in de weekend jullie gaat besloten om weg te lopen, oké? En je ziet dat daar is leugens. De leugens komt uit en je gaat besloten om weg te lopen. En er is some leugens dat komen uit. Ik ken voor jullie dames, een situatie komt uit waar leugens komt uit. Bij jullie dames. Whatever de situatie is, there are some leugens that come out voor de dames 45 jaar en ouder. En je wordt ongeslagen.
Je wordt ontslagen van een organisatie. So het is, je hebt gelegen en bedriegen en je hebt je machtige in de verkeerde positie gewerkt en je wordt uitgeslagen. Sommige van jullie gaat echt in je droomhuis gaan verhuizen in je droomhuis. Sommige van jullie gaat verhuizen in je droomhuis, dus is best wel goed. Het is een week waar de mannen, de raad van fortune komt voor jullie mannen. Dus in deze weken een paar mensen van je verleden komen binnen om jou om te helpen, oké? De energie van de 10 van cups is hier en het is best wel goed. Er is een situatie met je family dat je hebt mee te maken met een organisatie. Heel veel informatie komt hier en ik kan mee te maken over deze dame. Deze dame heeft wat gedaan en je komt daarachter en je zit een situatie in balance om te brengen in je leven. Dus sommige van jullie die kinderen hebben, is verslaven en je krijgt informatie over de kinderen. Dat komt naar jullie naartoe in deze weken. Sommige van jullie worden heel blij omdat je eindelijk hebt aangeboden aan een huis en je krijgt een yes daarvoor. Nou, voor jullie mannen, een raad van fortune komt in omdat iemand, dat is een steermaker of steenbok in een zaak, ga je best wel helpen om stabiel in je leven. Je krijgt werk, oké? Als je was out of work, je krijgt werk best wel gaat binnenkomen. Sommige van jullie gebruiken de Princess of Pentacles gaat haar macht gebruiken om tegen deze meisje. Sommige van jullie is samen en de kinderen in huis. Je hebt 2 dokters en je probeert stability voor ze en je helpt ze om werk te komen en stability in zijn leven om te krijgen. Dus dat is best wel goed. Nou, sommige van jullie zien een situatie dat gebeurt met deze dame. Deze dame is een steermaker of steenbok. Dit kan je dokter of dit kan je partner. En je ziet een situatie dat is gemaakt, dat is gebeurd voor haar. Maar het gaat goed komen. Het gaat best wel goed komen. Omdat je gaat deze dame helpen om succes te maken voor haar. Nou, dit is goed. Word voorzichtig in deze week. Deceit. Deceit is in deze week. En dat betekent dat iemand ga je in de rug staan. Iemand ga je echt in de rug staan. Wees voorzichtig. Iemand gaat je in je rug gestoken. Iemand gaat je gestoken in je rug in deze week. Wees voorzichtig. Vrouwen, wees voorzichtig omdat iemand gaat je in je rug gestoken. Wees voorzichtig, want je gaat dit zien en dit gaat best wel uitspelen. Dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne week. Niet vergeten om te crosswatch, om te zien wie is this waterman, weeskal en tweeling person. Crosswatch om te zien wie is this Pisces, Cancer of wie is this steermaker of steenbok persoon. Crosswatch, omdat als je crosswatch je weet wie het heeft mee te maken met. Namaste.